everybody who hasn't understand them yet, we now gonna explain you the rules of the game Yatok. For the next couple of minutes, you will listen to the Bubble Bim, explaining Rotterdam. The goal of the game is to get to know Rotterdam, while you try to fulfill the mission that is given to you in the beginning. Everyone is a different character and has a different goal. En heeft een verschillend doel. How to start. Hoe te beginnen. Get a pen and paper. Pak een pen en papier. Get a dice. Krijg een dobbelsteen. Ja toch. Stop de kaart op een tafel. Cut out the street cards. Knip uit de straatkaarten. Pictures of street surfaces on the back side. Foto's van straatoppervlakken op de achterkant. En de doelkaarten face down en plaats met een gezicht naar beneden in 2 stapels. Ergens op de kaart. Ook knip uit de figuurtjes, de fietsen, mobielen en de auto. Plaats de auto op een nummer 53. How to play. Hoe te spelen. Hoe te choose your character. Kies uw karakter the figure. En neem de figuurtjes. The game starts at Central Station. Het spel begint op Centraal Station. Stop je figuur daar. Take a go-kart to find out about your goal. Om uit te vinden over je doel. To move around, om rond te blijven, gooi je de dobbelsteen. You have to move the number of steps the dice tells you. Dat de dobbelsteen vertelt. On every point. Je stapt op elk punt. White, oranje, numbers. wit en nummers on the map. Op de kaart. You can only Je kunt alleen go in one direction, in één directie. Except for dead ends. Behalve voor dode You are einden. faster, Je bent zwaarder met de fiets, car, auto and the metro. En de metro. On the land, op het land. If you land on the street, als je op de straat take a streetcard from neem a dan een paal. straatkaart van een paal. If you land on the place, als je look it up in the book. Laat, kijk er dan naar in het boek. You have money and time. En tijd. With these values, you can deal. Kan je dealen. You can also have a mobile to communicate. Je kan ook een mobiel hebben om te Now communiceren. you can start to explore the city. Rotterdam waits for you. Rotterdam wacht op jou. Still be attentive maar to be the first to reach your goal. Oplettend om de eerste te zijn om je doel te halen. Biertjes bij het verzamelen inspiration you need. Biertjes, inspiraties en hyperconnecties die je nodig hebt. Dan ben jij de winnaar. Ja, toch? Back in my brain, I think you know the game I mean the game of going insane.